zijn hier op een wijnfestival in Valencia. En hier zijn echt heel veel leuke tentjes. Niet alleen wijn, maar je kunt hier ook vlees proeven, kaas, chocola, van alles. Nu zit ik aan de derde rode wijn. Er zijn heel veel mensen, heel veel wijn wordt hier gedronken en het is hier een en al gezelligheid. Ik zeg proost. Ik heb 2 blauwe wijnen. Ik heb het nog nooit gehad. Volgens mij tussen zoet en droog in. Bijzonder. Guapísima. Gracias. ¿Para usted? Ok. We sluiten af met Agua de Valencia. Volgens mij is het met jus, tequila, vodka en iets met sinaasappelsap. Ga proberen. Wel ietsje sterker. Lekker hoor. Zoet. Absoluut geen wijn. Wel lekker. Wel lekker. Ja. Salut. In Spanje en ook in Valencia natuurlijk zijn er altijd heel veel festiviteiten en herdenkingen van heiligen. Zo is het vandaag de tijd voor San Vicente Ferrer. Hij wordt vandaag herdacht. Hij was heel belangrijk voor Valencia, voor de toekomst van Valencia. En daarom zijn we vandaag allemaal processies. Porque sí, a caminante. Y yo, que les convidara con una cosa excepcional. Na een dag vol processies gaan we nu naar de beste ijssalon van Valencia. Tenminste, dat wordt gezegd. Hij zit daar, ik heb wel zin in een ijsje. Ik heb volgens mij nog nooit zo'n groot ijsje gehad in Haarlem. Gaan we altijd naar Garon en die is echt heel erg goed. Ik ben benieuwd of dit hem gaat overtreffen. Heel lekker. Het is vandaag huizenjachtdag. We hebben 4 bezichtigingen vandaag. Echt heel veel. We hebben net eentje bekeken. Daarboven is ons tweede huisje van vandaag. Wel moeilijk hoor. Ik ga nu wel een beetje twijfelen wat nou het beste is. Maar goed, we hebben er nog 2 te gaan vandaag. Dus op zich alles is nog mogelijk. Even goed nadenken.
Tussen de bedrijven door is het even tijd voor wat lekkere broodjes bij Cien Montaditos. Lekker hoor. Ja, we hebben de sleutels van ons appartement. Hoe dat eruit ziet en waar het precies zit, dat laten we de volgende keer zien.